Na een voorbereiding van een jaar was het vorige week donderdag eindelijk zover. De club Kamerooi uit Rooi begon aan de beklimming van misschien wel de bekendste berg van de keten, de uit 21 bochten bestaande Alpe d'Huez. Met een groep van 10 trotseerden zij in het kader van de Alpe d'Huez-actie de berg, een bijzondere krachttoer. Heel bijzonder, heel indrukwekkend, mooi, speciaal, bijzonder. Ja, eigenlijk alle emoties die je kunt bedenken, die spelen mee op zo'n week, zo'n dag. Het is voor het doel kanker. En ja, natuurlijk niemand mag een dierbare of iemand verliezen aan kanker. En ja, daarvoor strijden wij mee. Je komt er allemaal met voor eenzelfde drive. Hè? Niemand meer verliezen aan kanker. En ja, dat schept een band met al die mensen. Dat is heel mooi. Monique, Elian en Jonas deden mee omdat hun man en vader, Roel Koppes, vorig jaar overleed aan de vreselijke ziekte. Tijdens de tocht naar de top was er een speciale herdenkingsplek ingericht voor Roel. Bocht 15 hebben we uitgekozen omdat dat zijn sterfjaar is, zeg maar. We vonden het mooi om daar het wensendoek op te hangen en wat met kalk op de weg te schrijven. Inderdaad, bocht 15 is dat dan inderdaad, ja, geweldig. Daar doe je het dan voor. Hè? Daar zie je dan het wensendoek hangen waar iedereen iets moois heeft opgeschreven. Al die dierbaren waar je voor loopt, ja, daar doe je het dan voor. Hè? Dat is geweldig. Het beklimmen van de bijna 15 kilometer hoge Alp met een gemiddeld stijgingpercentage van 11% was niet alleen een fysieke uitdaging. Ook mentaal en emotioneel was het een zware beproeving. Af en toe had ik echt zoiets, dan moesten we eventjes wel, dan had ik echt wel pep talk nodig. En tussen de 2 beklimmingen door heb ik me even laten masseren. Maar nee, opgeven is geen optie. Was geen optie, nee. Af en toe heb je wel een brok in de keel. Maar ja, aan de ene kant is het ook mooi om te doen. Maar ja, wel emotioneel. Zijn motto was als prins van Rooi, haal alles uit de kast. Nou, dat hebben we gedaan. Dat hebben we die dag willen bereiken. Maar natuurlijk voor al onze andere dierbaren, ja, die hebben we allemaal mee naar boven genomen. Allemaal mee naar de top. Om te mogen deelnemen aan het evenement was een startkapitaal nodig. Via diverse activiteiten zoals sponsorlopen werd door de Venrijse groep meer dan €20.000 opgehaald. Last minute bedachten de broers ook nog een speciale actie om meer geld op te halen. We hebben een millimeteractie gedaan. Daar hebben we ook nog een mooi bedrag mee opgehaald. En dat was toen een dag ervoor, voordat we echt begon. En toen hebben we onze haren eraf gehaald. En dat heeft nog een heel mooi bedrag opgeleverd, begreep ik. €1500, dus dat is zeker netjes. In totaal haalde het evenement dit jaar ruim €10 miljoen op voor de strijd tegen kanker.